Je hoeft niet Achelen maar ergens naar binnen te stappen of je zeggen wel bekende gasten oppraten. Je zegt weer Ed van Tijn, Peter maar Hans Wiegel. Reden voor genoeg mensen om een plakje in het publiek op te zieken. Maar boeten treffen wie ekkers wat mensen. Goeie. Hallo. Maar die net bij Hans Wiegel of Job Cohen zitten nou? Ja, ik was net te laat. Okay. Ik zou wel bij Alexander Klupping, al in de huiskamer zat net vol. Dus het is net niet gelukt. Maar die net bij Job Cohen of zo nog zitten? Nee, dat heb ik vierste droog. Komt in evenwicht. Ja. Is 2-2. Het is mij te droog. Ja. Maar hoe maakt je dit normaal als Achelen? Ja, je laat het maar hoe je heen komen. Toch? In 22 wennings worden hoeskamergesprekken houden. Bekende sprekers hadden door thema's als muziek, pensioen, dichtzien en sport. Een van de Achelemers die zijn huis beschikbaar besteld had voor zijn geerkomst is Henk de Bruin. Spannend, ben je zenuwachtig? Ja, ik laat hem er overheen komen. Ja, je hoeft verder niet zoveel te doen, alleen maar aanwezig zijn en mijn huis beschikbaar te stellen. Dus, ja. En dat vond je geen probleem? Helemaal niet, nee hoor, nee, absoluut niet. Hij kreeg Riemer van der Velde en Foppe de Haan de Vlier. Die kwamen vertellen hoe haar carrière bij de Jereveense voetbalclub. Er is ons gezegd van, vertel iets over je historie, over je samenwerking. Nou, toen zeiden we, heb je een dag? Want dan kunnen we het nodige vertellen, denk ik. Geweldig, ja. Ja, verbazingwekkend dat ze in zo'n oude schuur willen gaan zitten en een debat willen houden. Ik vind het geweldig, ja. Ik ben wel wat fanatieker dan de meeste Friezen. Ja, behalve Riemer natuurlijk. Maar voor de rest heb je een hele mooie jeugd gehad. Horen bekende sprekers bij de hoeskamergeerkomst nu weer bij Job Cohen en Patrick Lodiers, bekend van BNN.